1985 bouwt de vader van Minh Vu een boot. Hij weet dat er voor zijn gezin in het communistische Vietnam geen toekomst meer is. Dagenlang trekt het gezin door het drassige land om uiteindelijk de zee te bereiken. Ze hebben dorst, honger, maar gelukkig ook elkaar. En dan is daar plotseling dat Nederlandse koopvaardijschip. Maar mag dat schip dit gezin aan boord hijsen? Vietnam is een reconstructie van een ijzingwekkende en toch ook hoopgevende geschiedenis over een zware tocht van vluchtelingen naar de vrijheid. Een verhaal niet alleen over de geschiedenis, maar vooral ook over vandaag. Vietnam, als er niets meer rest dan vluchten. Kleurrijke karakters worden humoristisch en ontroerend tot leven gebracht in de reprise van Fred Delfgauw. René van Wegberg zingt met topmuzikanten het mooiste en beste uit het repertoire van Lisbeth List, Ramses Shaffi en Edith Piaf. Ook komend seizoen een aantal theatercolleges. Onderzoek het DNA met Lieve Scheren. Ontdek hoe je nog gelukkiger kan worden met Thijs Lindhout in de 100% Inspiratieshow. En maak je nooit meer druk dankzij de gangmaker in aardigheid Milo Berlijn. Of kom naar de theatrale food experience van Robert van Beckhoven. Hallo, hier Robert van Beckhoven. Wegens groot succes sta ik ook dit jaar weer in het theater. Vol met persoonlijke verhalen en heerlijke proeverijen. Komt u gezellig bij mij aan tafel zitten in de Maaspoort in Venlo? Boek dan nu uw tickets. Bakkers zijn een soort uitvinders. Ik wil je namelijk gaan verbinden met onze wereld. We gaan het anders doen. Het is gewoon even om te proeven. Het zijn de mooiste pistaches van de wereld, mensen. We gaan vaak in Toscane op vakantie. We gaan naar Colombia. Daar links in Zuid-Amerika. We hebben net een beetje meer gehakt. 50 om 40, waardoor het mooi gevuld is. En met het gebakje is natuurlijk de mooiste verbindenis van smaken. Mooi hè? Mooi vak hebben wij hè?